Beste Emily, in de loop der jaren is politiek voor u een tweede natuur geworden. Het is dan ook niet verrassend dat u straks wel het parlement verlaat, maar niet de politiek. Na uw succesvolle deelname aan de lokale verkiezingen van 2018, wordt u in januari de eerste liberale en eerste vrouwelijke burgemeester van Ieper, onze Vlaamse kattenstad. Hiermee schrijft u geschiedenis en gaat u een nieuwe politieke uitdaging tegemoet. Ik wens u daarbij het hele parlement, namens het hele parlement, heel veel succes. Het gaat u goed en ik kom u ongetwijfeld opzoeken in Ieper. Dank je wel. Dank u wel, voorzitter, voor de mooie woorden uiteraard. Ja, dat is het vrede lot van een opvolger, maar serieus, ik ben Bart Tommelijn en mijn partij enorm dankbaar dat ik die kans hier gekregen heb om Bart te vervangen in het Vlaamse parlement. Het was een hele eer om hier te zetelen. Ik heb enorm veel bijgeleerd. Ik heb ook een enorm mooi netwerk opgebouwd met jullie collega's, maar ook met vele stakeholders op die domeinen waar ik me inderdaad nou heb op toegelegd, werk en sociale economie. Maar anderzijds, u haalde het al aan, deze wissel heeft mij ook de tijd en de ruimte om me volop te focussen op mijn thuisstad, op Ieper. Een wondermooie stad waar ik inderdaad vanaf 1 januari de eerste vrouwelijke burgemeester mag worden. Nu, ik wil eindigen, voorzitter, collega's, met de illustere en hopelijk orakelende woorden van de gewezen gouverneur van Californië, Arnold Schwarzenegger, I'll be back. Dank u wel. Volg Vlaams Parlement TV op Facebook en Twitter en bezoek onze website op www.vlaamsparlement.tv.